Hallo allemaal, welkom bij Cryptozaken. Wist je dat je met de Bybit-kaart bij elke betaling gratis crypto kunt verdienen? In deze video laat ik je stap voor stap zien hoe het werkt en hoe jij ervan kunt profiteren. Met de Bybit-kaart kun je gratis crypto verdienen. Je hebt de mogelijkheid om een gratis kaart aan te vragen. Je hoeft daarvoor geen VIP-level te hebben. Zoals je hier kunt zien zijn er verschillende VIP-levels. Wat houdt dat in? Als je meer dan $100.000 op de Bybit Exchange hebt staan, dan ben je een VIP 1. En als je een VIP 1 bent, dan krijg je ook 2% cashback terug. En tot een maximum van $75 per maand. Aangezien niet iedereen op de Bybit Exchange $100.000 heeft staan, richt ik me even op de standaard kaarthouders, zoals jij en ik. Als je een standaard kaarthouder bent, zijn er geen voorwaarden om cashback terug te krijgen. Zoals je hier kunt zien, zie je dat je 2% cashback terug kunt krijgen met een limit van $10 per maand. Wat houdt dat in? Even omgerekend, even voor het gemak in euro's. Stel je geeft €500 uit in totaal in een maand met de Bybit kaart. Dan krijg je 2% terug, dus dat is omgerekend €10 voor die maand. Als je daarboven gaat, dus als je bijvoorbeeld €550 zou gaan gebruiken, dan krijg je geen cashback meer. Dus het is een limit tot maximaal $10. Ja, ik noem het even euro's, maar in dit geval is het eigenlijk $10 per maand. Dus je kan niet meer krijgen dan $10 per maand aan cashback met de kaart. Het is misschien niet heel veel, maar het is toch wat. Er zijn geen extra voordelen gekoppeld aan deze kaart, tenzij je een VIP-level hebt. Je vraagt je misschien af, hoe kan je 2% cashback terugkrijgen? Zitten er geen addertjes onder het gras? Ik kan het uitleggen. Ten eerste, de Bybit-kaart is een Mastercard. Bij winkels en bedrijven die Mastercard accepteren, die winkels en bedrijven betalen een interchange fee. Dus dat is een kleine vergoeding aan Mastercard die de bedrijven of de winkels betalen. Dat is in Europa ligt dat niet zo hoog, dat is ongeveer 0,3%. Dus je zou denken, nou oké, ja, 0,3% interchange fee, maar Bybit zelf besluit om 2% terug te geven aan klanten. Hoe zit dat precies? Je kan maximaal $10 per maand terugkrijgen in cashback en niet meer als je een standaard kaarthouder bent. Dus aan de hand daarvan zorgen ze ervoor dat het niet onhoudbaar wordt door iedereen maar oneindig veel cashback te geven per maand. En ten tweede, ze hopen eigenlijk klanten aan te trekken met deze Bybit kaart. Want hoe meer klanten ze aantrekken, hoe groter de kans is dat je ook gebruik gaat maken van hun exchange. Wat bedoel ik daarmee? Nou, dat je crypto gaat kopen op hun exchange, of crypto gaat verkopen, of crypto gaat bewaren op hun exchange. En voor al dat soort handelingen betaal je wat kosten. En aan die kosten verdienen ze uiteindelijk. Dit is eigenlijk een investering vanuit Bybit, dat je als klant van meer diensten gebruik gaat maken. Maar dat hoeft niet per se. Je zou ook kunnen besluiten van nou, ik wil gewoon de kaart aanvragen en ik vind het wel fijn om wat cashback te krijgen. Dan is dat ook prima. Dus dat is de manier waarop zij eigenlijk hun geld verdienen. Nou, hoe vraag je de kaart aan? Speciaal voor nieuwe gebruikers kun je zeg maar een kaart aanvragen en kun je 10% aan cashback terugkrijgen in plaats van de 2%. Dus als je geld uitgeeft met je Bybit kaart verdien je 10% cashback met een max van $150 per maand voor nieuwe gebruikers. Als je een nieuwe gebruiker bent in Nederland, krijg je ook nog eens $20 extra als je meer dan €100 hebt uitgegeven met de Bybit kaart. Je vraagt de kaart aan en je stort er €100 op en je begint die €100 uit te geven met de kaart. Dan kun je maximaal 10% cashback terugkrijgen. Er zijn geen jaarlijkse kosten of maandelijkse kosten aan verbonden. Je kunt het gratis en direct aanvragen. De virtuele kaart is meestal direct beschikbaar na je aanvraag. De fysieke kaart die ontvang je meestal binnen een week ongeveer. Je kunt aangeven van ik wil mijn cashback verdienen in Bitcoin, Ethereum, Avalanche of USDC. Dat is een crypto-dollar stablecoin. Wat ik adviseer is om euro's te storten en met euro's te betalen. Je kunt ook met crypto betalen zoals Bitcoin, Ethereum en XRP, zo even uit het hoofd. Het nadeel is dan wel dat je te maken krijgt met conversiekosten. Kosten die je maakt omdat bij de betaling de Bitcoin omgezet moet worden naar euro's, zodat de winkel die euro's kan accepteren. Die kosten zijn ongeveer die zijn bijna 1%.
Daarom raad ik aan om met euro's te betalen. Dus euro's te storten, dat kun je gewoon via iDeal doen. Als je het via iDeal doet, heb je het al binnen 1 minuut op je Bybit kaart staan. En kun je beginnen met uitgeven. De vergoeding krijg je dagelijks terug in de vorm van punten. Als je hebt aangegeven je wil je cashback in crypto krijgen, dan worden die punten omgezet in crypto. En die crypto kun je dan bijvoorbeeld opsparen. Het is niet een heel groot bedrag misschien, maar het is toch mooi meegenomen. En als je het laat uitbetalen in bijvoorbeeld Bitcoin, en als Bitcoin stijgt, nou dan stijgt die cashbackwaarde ook. Dus als je ervoor zorgt dat je een kaart ontvangt en zodra je die ontvangen hebt, je stort een bedrag van $100. Dus laten we het voor het gemak even houden op €100. Als je dat dan stort op je rekening en je begint uit te geven, dan krijg je vervolgens 10% cashback. En de cashbackperiode is 30 dagen lang. Dus in 30 dagen lang krijg je 10% cashback als je gebruik maakt van de kaart. Daarna gaat het over naar de 2% cashback. Via de app zal ik kort laten zien hoe dat werkt, want ik maak al gebruik van deze Bybit kaart. Ik ben nu in de Bybit app. Ga naar kaart. Dit is de virtuele kaart die je kunt gebruiken dus om te betalen. Die kun je koppelen met bijvoorbeeld Google Pay. Je kunt betalen met Tether of bijvoorbeeld Mendel, dat is de munt van Bybit zelf. Of bijvoorbeeld Bitcoin. Maar zoals je al ziet, je kunt ook betalen bijvoorbeeld met XRP, met Ethereum. Maar wat ik al aangaf, het beste is denk ik om met euro's te betalen. Dat betekent dat als je met crypto zou betalen, normaal gesproken die crypto overgezet moet worden naar euro's. En die kosten betaal je. Dat is ongeveer 1%. Dus dan hou je nog maar 1% cashback over. Als je gewoon in euro's betaalt, ja, dan behoud je die 2% cashback in zijn volledigheid. Hier zie je mijn auto-cashback die ik in totaal heb verdiend sinds ik de kaart heb. Ik heb de kaart ongeveer 1,5 jaar denk ik. En ik heb €270 aan cashback ontvangen in die periode. Zoals je hier ziet wil ik de cashback terugkrijgen in Bitcoin. Maar je kunt ook aangeven dat je de cashback terug wil krijgen in USDT of Avalanche of USDC. USDT en USDC zijn stablecoins. Die vertegenwoordigen de waarde van de dollar. Ik heb aangegeven dat ik cashback terug wil krijgen in Bitcoin. Omdat ik weet dat Bitcoin over de lange termijn alleen maar toeneemt in waarde. Dus dan heb ik meer aan mijn cashback in Bitcoin. Ik hoop dat ik wat heb kunnen bijbrengen. En tot de volgende keer. Ciao.